denk dat het voor ons betekent, althans als ik voor mezelf spreek, het is een beetje een soort, hoe noem je dat, een stempel op je inzet of zo. Heet dat zo? Stempel op je inzet? Nu wel. Melancholische muziek, maar altijd hoopvol. Ook vorig jaar, want ondanks de maatregelen heeft deze band nog regelmatig op het podium gestaan. Een Maastrichtse poprockband gevormd rondom de diepe, kenmerkende stem van zanger Koen de Witte. Dit is Solomon. De naam Solomon is ontstaan eigenlijk vanuit een lied. Dat heette Song of Solomon. Alleen dat nummer hebben we eigenlijk nooit gespeeld. Maar we vonden dat woord Solomon wel heel erg mooi. En in die tijd waren we ook op zoek naar een bandnaam. En toen we een beetje onderzoek gingen doen, wat betekent dat woord? Nou, dan zit er gewoon een hele rijke geschiedenis en een hele rijke betekenis achter. Waar we ons in veel gevallen ook wel erg in konden vinden. Maar ja, boven alles vinden we het optisch heel erg mooi en klinkt het lekker. En kan je er ook qua logo iets moois mee. Father, I tried to bear the weight of the world. You were not out there time and time again. I called out your name, you couldn't listen. You don't know who I am. And I lay down, and we zijn allemaal wel emotionele rotkinderen eigenlijk. Dus dat emotionele kant van de muziek willen we ook meebrengen met de rest. En dat ze, wat ze voelen precies in een concert, dat weet ik niet. Maar als ze maar wat voelen, al is het in een nummer waar, als ze willen janken, dan is dat ook prima. Maar als ze gewoon heel blij zijn van de muziek en willen dansen en dan even de wereld om hen heen willen vergeten, dat vind ik ook goed. Ja. Back to this endless start, you're all over. Back to this endless start, you're all overcome. Tired of the same, tired of the same, tired of the same, tired of the same. Come back to endless time, you're all over. Come back to endless time, you're all over. Ik zing en ik schrijf onder andere, maar schrijven doen we met z'n allen eigenlijk. Het meest trots... ik denk dat er 2 fases zijn. Ik denk dat het nummer Endless, dat momenteel ook op Spotify staat, eigenlijk het eerste nummer is waarvan we allemaal zoiets hadden van... Ja, dit is mooi, weet je wel. Van voor tot achter, het maakt niet uit dat het 5 minuten was, maar daar waren we gewoon heel erg blij mee. Dus daar ben ik trots op. En inmiddels hebben we in de afgelopen jaar, en zeker in het afgelopen half jaar, dat we heel veel nieuw werk zijn aan het schrijven. Met de bedoeling ook om dat binnenkort op te nemen. Hebben gewoon voor mijn gevoel zo'n muzikale groei doorgemaakt. En vind ik dat we gewoon een hele volwassen sound hebben. En ik denk dat als je dat vergelijkt met waar we 1,5 jaar geleden waren, is het echt een ontzettend groot verschil. En daar ben ik gewoon trots op. Nobody cares, right?
2020 was een jaar met heel veel schakelen. Chaos in de zin dat natuurlijk een heleboel gecanceld werd en niemand wist waar die aan toe was. Nou moet ik zeggen dat ik vind het zelf van dat soort crisismomenten en crisismanagement, dat vind ik altijd wel een leuke uitdaging. En wij hadden echt allemaal zoiets van, no way dat deze coronacrisis ervoor gaat zorgen dat wij een jaar stilstaan en dat we dat momentum wat we proberen op te bouwen zo meteen verliezen. Dus voor ons heeft dat ervoor gezorgd dat we gewoon extra hard gingen knallen en hebben geprobeerd om alle mogelijkheden aan te grepen om toch gewoon te kunnen spelen, werk op te nemen, dan wel met beperkingen en gewoon te kunnen releasen. En misschien is het omdat we nog in de early stages van de band zijn, maar het was wel volgens mij echt de meest productieve tijd. We hebben volgens mij wel echt veel voor elkaar gekregen. Dus aan de ene kant hele vervelende tijd, aan de andere kant wel echt goed productief, goed bezig denk ik. We maken ook echt grote stappen naar de toekomst. When all my memories have stayed the same. When I've had time and you've had space, I'll be on my way back home someday. Can you hear me calling? I'm calling out for you. Can you hear me calling? Hey yeah, can you hear me calling? I'll be back someday. I'll be back someday. Ja, jullie zijn nu genomineerd voor de Limburgse Popprijs. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel voor de nominatie. Wat betekent dat voor jullie? Ik denk dat het voor ons betekent, althans zoals ik voor mezelf spreek, het is een beetje een soort, hoe noem je dat, een stempel op je inzet of zo. Heet dat zo? Stempel op je inzet? Nu wel. Nee, maar nee, het is gewoon heel erg fijn natuurlijk. Kijk, over het algemeen prijzen, daar gaat het niet om. Een competitie in de muziek, dat vind ik ook zoiets. Iedereen maakt muziek en ja, alle muziek is goed en voor elke muziek is er een luisteraar. Maar ja, dat we genomineerd worden na gewoon zo'n kutjaar waar we gewoon hartstikke hard ons best hebben gedaan, is gewoon ja, een soort kleine beloning. Daar zijn we heel erg blij mee. Wat betekent deze band voor jou? Het is een plek waar je wel bijna naïef heel erg hoopvol kan zijn. Met, ja, hoe het tot nu toe is gegaan, kun je bijna niet denken, we gaan dit maken. En dat vind ik ook heel speciaal. Het is bijna nooit de vraag geweest of we het gaan halen ooit. Dus wanneer. Ik denk dat, ja, dat gebeurt niet vaak. Gewoon een plek waar we hard werken en aan de toekomst.